De ene keer is oors dan de oren. Maar ja, dit doet hij wel wat. Daar lees ik vannacht wel even wekker van, denk ik. Als politie kom je van alles in. Je zult ook een heel soort verdriet, pine en ellende van een oor. Hoe ga je daarmee om, vreeg ik me dan af. Hoe zorg je dat de balans goed bloot en dat je zelfs wat oranje bloeien? Ik zag van binnenuit bij de politie, basisteam Snits. De werkdruk neemt toe en het respect neemt af. In een maatschappij die het wrakselt met grote vraagstukken. Reinoud, Kagor en Marianne nemen mij mee. Zij werken dag en nacht in de grootste politieregio van Nederland, de Frieske Marren in Zuidwest-Friesland. Maar hield ik minder collega's. Wat gebeurt er in een dienst? Wanneer komen zij in actie? En hoe? Wordt het advies en bevel? Het binnen vooral zaken dat bij belutsen binnen die het altijd indruk maakt zien. Zo'n zaak komen we in deze aflevering zien. Bij de politie hebben ze TCO, Team Collegiale Opvang, dat voor een dadelijks in actie komen kan om te zien dat alles goed verwerken wordt. Bij TCO vernemen ze dat het heel die drukker wordt, omdat het geweld in de politie toeneemt. Leeuwardenweg hier weer hinnen. Daar krijgen we een melding van een automobilist die rijdt daar langs en die zegt dat er een jonkje of een jongen in de bosjes zit of zit en die gooit steentjes op de auto. Met de toestemming mag u die kant op. Betreft de mevrouw. Ja, niet bij kennis. Vriend ligt buiten kennis. Zullen we daar eerst maar even in? Dan maar linksom. Ja. We krijgen een koerswijziging. We gaan op Bolsward naar reanimatie. Het is verwarrend voor de collega's aanrijden naar Bolsward. Er wordt gesproken over een vrouw en even verderop staat een vriend. Ligt naast buiten kennis naast het bed. U gaat het daar zien. Leidt dat? Nou, dit is een onduidelijke melding, maar in eerste instantie een reanimatie. Een vrouw van hier. Maar er zou ik nog een man net aanspreekbaar zijn. Dus misschien hebben we wel 2 slachtoffers. Je bent al bijna plaats. Ik zie dan bij mij links en rechts. ingezet. 1503 en 1503 over. 1503 over. Meestal aan een reanimatie. Er is iemand die een hartstilstand krijgt, dat is meestal 50-plussers. Dus bij iemand die. Dan is toch nooit denken van hé, is er misschien meer dan nog wel, maar we nooit denken hoe een PD-plaats ligt. Is er mogelijk sprake van een misdrijf. Dat zijn al die zaken die weten we nou nog net. Dus nooit dat we denken maar om onze eigen veiligheid. Maar we krijgen een mooi sporenbeeld eventueel. Ja, dan maar ze eigenlijk even tussenuit. De eerste die erbij wie om te reanimeren is een politieman die het vrij wie. Het personeel van de ambulances docht alles om de vrouw bij de tier te krijgen. Wielst Kagor binnen is, regelt Reinoud boeten het in een oor. Hij zet de ambulance aan de kant, die in de paard zit. En helpt het mobiel medisch traumateam op. Is er een veldje? Ik denk het. Maar ze zijn dan wel eens van, dit is een mooi plakje over hier, hè, maar de piloot bepaalt het altijd zelf. Ja. Oh, hier. Heeft u plaats? Hij zit erop. Ja, heel goed. Dochs komt de vrouw te versterren. Kagor vertelt hoe het been van de verstoorde vrouw. Die wist nog van niet. Kagor zucht dat en vreeg het de naaiste om het minnenijs te vertellen. Alle hulpdiensten die waren daar. En die waren mij van alles en nog wat bezig. Alleen nog, ja, mijn vrouw die hier won een baan en die werd bij de buren onderbracht. En ja, iedereen die wist het eigenlijk al en ja, hij nog net. Ik zeg hem je steen, maar ik denk van ja, die shit alles, jongen. Hij kan net, de kist me in het steen. Nee, heel goed hier. Dat is ja, een hele
hartverscheurende reactie natuurlijk. En dat is ook logisch. Ja. Omdat er net een natuurlijke deel is, wordt het een plaatsdelict en wordt er verder onderzoek dienen. Dat de gehoorde collega's. Karel en Reinoud kunnen we verder. Ik zet hem weer op vrij, oké? Ja. Ja, tuurlijk. Dat redt hij altijd. Zijn reactie wie ik hartverscheurend. Ja. Ja, dat ik moest zeggen. Ja, koppelt u maar, we gaan ter plaatse. Want Ruim er al. ja, er ben ook bepaalde dingen die ze doen lauwen net dorst, maar ja, die wil gebeuren moeten. Hoe is het daarmee om? Ja, dat is een moeilijke vraag. De ene keer is ze dan horen. Maar ja, dit doet hij wel wat. Daar lees ik vannacht wel even wekker van, denk ik. Hoe heeft die nacht slipt? Nou, slecht. Luist dan die ene nacht wekker? Hoe gaat dat? Ja, vaak is het dan... ik sliep ook wel wat, maar ja, dan wil ik een mooie strijd wekken. Dan ga ik naar beneden en dan neem ik een Berenburgje en dan ga ik weer naar bed. Maar ja, de volgende dag is dat vaak wel weer redelijk goed. Ja. Meestal is het een paar dagen, dan zijn we minder slecht en dan wist ik weer terug. Soms is het wel dwongen om het te los te laten. Want we moeten nou bijvoorbeeld weer naar de volgende melding. Heel wat oors. Ja. Maar staps bij de meesten wat we nou krijgen in huis wees binnen die hun leven zit nou in de bron. Misschien moeten ze wel nog nooit weer iets heftigs mooi uit wat ze nou krijg beleefd hebben. En wij gaan weer terug naar de orde van de dag en we gaan nou nog een omrijding, een auto die bij een auto die bij een lantaarnpaal opbotst is. De bestuurder is er net meer bij. Dus ik ga gewoon verder. Ja. Ja, bizar eigenlijk. Hè? Jongen, ja. Ja, en soms komt er een melding en dan, ja, dan is het totaal over de wereld weer. Dus weer van rotte vis uitpakken. Ja. Een blauwe. Oké, wat is daar precies mee gebeurd? Want wij staan erbij. Van Pjeltje rijdt toch zelf naar de hulp? Jawel. Ja? Ja, een paar mannen even. Een beetje rug. Het is echt van hier naar door. Ja. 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 Maar Ja. dit is oplost. Dit is oplost. Diezelfde jongen zit er een debriefing op het politiebureau van Bolsward. Ik Frank zit erbij. Hij is van het team collegiale ondersteuning, het TCO. Om jullie bij te staan, het verhaal aan te horen wat er gebeurd is. En de procedure is dat wij over de tijd even contact hebben en telefonisch even gaan horen hoe het met jullie gaat verder. Even inhoudelijk op casus. Het gebeurt natuurlijk wel dat collega's emotioneel reageren op bepaalde incidenten. Wij hebben op dat moment alleen de observerende en signalerende taak. Het heeft ook te maken van een incident moet altijd verwerkt worden in je hoofd. En nou, dat heeft altijd even een tijd nodig om daar een plaats in te geven. Nou, op een gegeven moment die keuze om na 3 dagen te bellen, dan is meestal de eerste verwerkingsproces is gestart. En vanuit daar gaan wij dan verder borduren op dat moment met de collega hoe die erin staat. Het is hartverscheurend om met zo'n jonge gozer te laten weten. Ja. Dus dat is wel heftig. Dat is mooi kloten. Ja. Ja. Dat is het. En ja, iets anders kan ik er niet van maken. We hadden natuurlijk een debriefing hoor. Normaal sputsen dan bellen ze en dan een keer, nou, ik ben op vakantie, dus hier met voicemail praat, hier met een mailtje stuurt. Ik stuurde weer een mailtje waarom van, nou, dus al ik daar oké gang en ik had er 40 jaar les van en dan is voor mij is het klaar. Het is echt gewoon het zorgen en het leed uit alle lagen van de maatschappij. Als je geen politie bent, dan is het alleen maar boetenkant van mensen. En mensen kunnen het zo mooi liedje litten als dat ze graag willen. Maar wij zorgen heel vaak de orenkant van de medaille. En dat maakt het wel dat inderdaad oors nog mensen gist. Dat de zaak een volle bed relativeert. Dat die minder druk maken om lietse dingetjes. En dat boet niet werk ik wel heel erg scherp best. Ik ben altijd ontscan, dat ging het uitzetten dat ik mijn uniform uitdoe. Al met al reanimatie en slecht nieuwsgesprek en familie erbij. Het is toch wel weer wat. Dus ik dacht, toch even goed om er nog even met elkaar aandacht aan te besteden. Hè? Daarom de video nog even weer laten komen en Frank eventjes erbij laten aanschuiven. Wordt er meer gebruik gemaakt van TCO? Ik heb er nog
Mijn ervaring, zeker de laatste jaren, is dat er toch wel een toename is in het aantal incidenten. En ook fysiek geweld gericht naar de hulpverlening. Is dat iets wat ook opstapelt? Nou, we krijgen het wel vaak terug. Hè. We hebben natuurlijk nou een oud en nieuw gehad. Dat was vrij heftig hier in Noord-Nederland. Met redelijk wat incidenten. Oud en nieuw 2021, 2022. Ja, juist. Waar ook wel collega's gewond zijn geraakt. En dat krijg je dan toch wel terug in de telefoontjes of gesprekken die je voert met collega's. De vraag is waarom. Hè? Dus het moet eigenlijk een feest zijn en het escaleert helemaal. En ja, dat is op zich wel iets waar wij nu met TCO ook wel bezig zijn om dat toch in de toekomst toch te gaan kijken van hoe gaan we dat nog beter op inzetten. Je hebt nou een grote hoofdwond, die zit onder het bloed. Het is erg onrustig met omstanders. Dus probeer die meesten die we chin houden. En er is iemand bij de keelgreep toch een minderjarige.